Hallo, hallo, goedemorgen. Hoe gaat het met iedereen? Fawaka alabrada nangasisa fawaka. Deze video maak ik speciaal voor een meneer. Zou ik naar MPS naar een heer team. Hiervoor. Ja, deze video maak ik speciaal voor een meneer. Zou ik naar MPS naar een heer team. En dan maak ik actie met make me bemoediging. Zei hij moest naar MPS. Dus toen dacht ik van oké, dan ga ik het algemeen doen. Dat alles maar eerder direct. Zei hij moest abra massaal kon stem die MPS. Oké, mijn mensen. Om te beginnen. Ga ik zeggen. MPS gaat voor goed bestuur. Stabiliteit. MPS gaat voor toekomst voor jongeren. Waar ze in staat zijn om hun eigen dingen te kunnen doen. MPS gaat voor nationaal beleid. Geen partijdig dingen. NPS, nee, go naar partijdig sani. NPS gaat voor nationaal beleid. Bij de NPS heb je een eigen stem. Is niet alleen de voorzitter die beslist. Iedereen beslist. Wij allemaal. Ikzelf, ik beslis ook. En dat nou verschil voor NPS naar de trapartij. Na NPS je na aplassie. Meneer Rusland aan no one de. Hij is een man met een goed gouden hart voor Suriname. Dus, mensen die willen overstappen, uno play, uno draai, uka abrako masal, uno ap voor twijfel, ginoti. Bij de NPS zitten jullie goed. NPS biedt veiligheidsgevoel. En na gevoel dat mi abi, sinds mi doe overstap go naar NPS. Ja. Mensen 2000 tot 2010 hadden de NPS een kas, een basis opgebouwd, koers van 280. Je ziet verschil. 280 anno nu. Je ziet verschil. Je kon een lening nemen voor 7% om een huis te kopen of om een auto te kopen. Dus al die mogelijkheden had NPS. 2000 tot 2010. NPS biedt veiligheid. Wij stimuleren en motiveren onderwijs. Want daar begint, na lid na onderwijs, a ontwikkeling e begin. If you know up this and that, you know man tak aiso. Is dat toch? Of you know sa 5 jaar onderwijs in een kondre de jongeren. Want de jongeren, naar de toekomst voor Tamara, dat moeten jullie niet vergeten. Als je niet bij de jongeren kan beginnen, oh my god, dan zit je fout. Dan zit je 100% fout. Ja toch? En 2000 tot 2010, boy, goed luisteren mensen, goed luisteren. 1,2 miljard kasreserve heeft NPS achtergelaten. Maar alle de sandis toch sranama? Na uw eigen schuld. Na sranama schuld. Waarom ik dat zeg? Omdat jullie zijn nooit tevreden. Nooit wat president en consdo dat hij doet asambong. Eeuwig moeten jullie switchen. Eeuwig moeten jullie switchen. En dat is een probleem, Juno. Wan koers voor 280. Wan kasreserve voor 1,2 miljard reserve. En dan mooi wat ik kom. Wereldwijd, moet een land, om economisch stabiel te zijn, moet je een importdekking hebben van 4 maanden. En hoe arka moro chitwang. NPS had een importdekking van 6 maanden. 6 maanden, een importdekking NPS bij Abi. Nou, tak nangami. Hoe tak nangami zij doen om abrako na NPS. Praten jullie tot me mensen. Talk to me. Talk to me. Hoe tijden zij doen om na NPS. Je volgt toch? Maar nu gaan we het anders doen. NPS gaat het nu anders doen. We gaan meer transparant zijn. Want toch best op alle de sandisi. Dan reken dan denk taki. Ubodanga opo ai. Maar al die dingen wisten we niet. En je moet nagaan hè. Sinds de regering na NPS, toch na 2010, is dong ik kenki edis nangadati. Die mensen maken geen jaaropgave, hè?
Soort kondre e draai mij ne mek jaar opgave voor presenteren die afvolk mek uyere. Sa epsa in nanga a money nanga a kondre libi nanga kondre money nanga waarde voor a kondre. Ja toch? Maar die dingen worden niet gezegd. Deze mensen doen niet. Deze mensen doen niet mee. Ze doen niet aan kasreserve. De necha jaar opga. Ik bedoel geen kasreserve, sorry. De necha jaarverslag kon. Voor sapsa epsa. Pe abalas de money ego. Pe amoni voor I am gold, Suri gold. Noem maar op al die gold dingen in Suriname. Al die gold mine in Suriname. Une jere pe de money dat ego. En dat is fout. That's very wrong. That's very, very wrong. Je moet die mensen op de hoogte stellen hoe het in het land gaat. Pe amoni ego pa belaste money go. Maar no af de sanda kuno be yere. Hoe denk je nou? Te me chara boskopu konta unom luku afesi say chara boskopu of asma say chara boskopu arki aboskopu. Na aboskopu arki da usre foshitak hey afro apleti of ano apleti. Alasan use ufentamino ableti nangen uskoy figo na wansi. Uka skoy fe potasi si. Ma misap tak dat voor 90% me ableti nanga de sansametaki. Ja toch? Lukwasane borko no dit toch? Eigenlijk mi mo op ching futakator dis mi mo no bigisarif take, maar ik moet het even kwijt een deel daarvan. Usap etetak dat mino sabaf na matura of soort wat de vrouw betak dat blakamang makkelijk voor den bij. Want u loopt money. En u makkelijk, daarom ik de potu setu schreef tegen u schreef je op. U luku sa ipsa sa borko ja so Kenneth Amoxi. Meneer Amoxi im lukbu you no sroto. You must lukbu you no sroto. Waarom ik dat zeg? Eigenlijk mi no ben moxi den tu video ko na wang. Omdat mi tak mi belangrijk staan over mi NPS in het begin. Maar deze wil ik toch kwijt. De wet maar sen sankon. U moet tekenen. Verplicht. U moet tekenen. En a bom sa chan eset konto. A nesi sa chan eset konto. U lukbu alamala no sroto. Misap ete tak di chan no be de president ete hate wat gezegd mi aba video dati. Atak dat eisroto alamala eisroto. En hij had het over 2 mannen hè. A schakel wan uit ba a libuang. En luku fa de prentigo omdat Kenneth Amoxi yusribi voor jaar langa toch? Kenneth Amoxi yusribi voor jaar langa. Da luku no de je continu in a publiciteit i wiki uiteindelijk. Maar i wiki a verkeerde moment. Want luku say tek you no de. Luku a bomsa a FHP set committee no de. I volgt toch? A set you tegen a bobba. Meneer Cashmaning, a set you tegen a bobba. I set jou tegen u sefi. I volgt toch? Dus you voorzichtig na you schrefi. Want je hebt teken asansan Nederlandse kodape voor a verzoek. Isabi toch? Dan na dapa spanning o begin. Dan na dapa spanning o begin te so you na you bas. I volgt toch? Da hersa no escaleer. En me beg you uno make next escaleer in Srana. Srana no one isani fu burger moro in Srana. Onderling uno one asandat moro asandat en mek onschuldig mama ching nanga burgers in las de Libi onterecht. Wins de ne de na feti we mis sutu verdwaal go kier de onschuldig chief des ma uno one asandat in Srana moro mijn mensen. Uno one asandat moro leven jullie gewoon ta. Recht is recht, krom is krom. Als je voor iets moet tekenen, teken het. Want je bent daar eisje tak dat nou een bom is het comité. Want je preleki de abop maar naar VHP Eurokogi. Zo mi eshen. Ik praat vrij. Ik ben in een democratische land. Waar iedereen kan praten. We hebben recht om te spreken. We hebben recht om te spreken. Dus, meneer Amoxi, loopboom ino angay srefi. Wekeli schreef de das om. Ja. Dus dat wilde ik even zeggen. Maar eigenlijk, ator ja zo au apantere, want mo kuwan na nga video over asan disbaka. Man, mi mo op chinfeng. Mi no wan tak over de ma. Ay hat mi toch. Ay hat mi mesha bomang an nesisa VHP set komit unu to unu blaka. Mesha nesisa ay set koda jammer tak walo. Don smaden abob dape ete reageer verkeerd tegen de atru. De blend helemaal dat de neshi atru.
Uneshi atu a let dape o de e fight misaite gi watrute da gbogboro da de manja konk moto konkishu bas chagwe da no os do popo mo fota ganga o ubem sen stafesi fu bigi grijpen in. Ifa lokto. Dus hoe dat ai er mensen, hoe dat ai mensen, dat mi bewan taki, sabi toch, want mi eshisani, lek altijd op tegen mi video ta, ik kijk anders naar dingen dan unu san de jaso. Mi na Europeaan, isabi toch, chim mi kweki dat se, dus mi danga mi kring verstaan me, shisani trafasi, heer de me luku nieuws, heer de me luku san over politiek, snap je? Dus mensen, let's cross our finger, tak dat next nopsa. Tjan no zet een burger op zijn blakkama en een blakkama onderling weet je, want dat willen we niet hebben, dat willen we niet. Maar tjan betaken tak dat, au sroto dente agos dong. En a preya asamfje netje de stiekem onder de grond dat amang e bouwe nese meke een plan aan buitenland en seteko. En geloof me, die mannen zijn al in Suriname. Brief me, de man de ja zo buitenland en luku ala de ontwikkelen zij psa. En de moest de ja zo ba uno sabi. De moest de ja zo uno sabi. Isabi toch? Dus uda ai. Mijn mensen, stemmen jullie voor NPS. Mi vertel ook basai dom stem die NPS. Tak na NPS wan kare de uno no de. Anogo 1, 2, 3. Want uno sap on dipi aput de. Gisrana fusrana fadon gwene. Maar we gaan onze best doen. Ja? Samen met jullie hulp en jullie steun. En jullie stemmen. Kunnen wij het doen. Oké. Lobby, bless you. Mwah, mwah, mwah.